Dit is Wietske. En dit is Ilke. En hier is Wurm Zwichem. Zo is dat. En dit is Doch van die Dwarp. En we hebben de dag vol weer met alle items. Maar we zullen het eerst weer even zien. Wurm Zwichem op een kaart. Nou, ik zal het even snel eten. Daar luidt het Wurm en Zwichem luidt er vlak naast. En Zwichem er vlakbij. Zo is dat. Het thema van Joert. Zeg maar. Nou, de natuurdag. De natuurdag. Hier met het prachtige einde pieken waar. Zullen wij het hoe de natuur. Ik stuur daar nog een glazen hoes. Ging dwan. Ging ik naar de tafel. Oké, is goed. Ik ren even naar het Gerstenhoes. Je zit er 2 band te punnik en daar kom ik straks nog even bij. Maar ik zal je eerst eens even vertellen hoe het hier vannacht en juist de Jongong is. Want dat weer hartstikke gezellig. We hier weer een terras. De het van de morgen een schoolwedstrijd West. Just de Joen. Wie hier een protte meisken. Wie hartstikke gezellig. En vannacht hebben ze hier ik ontpunnik in West. Dat ken je hem thuis net al je zien. Maar wie alle je jochten. Protte band. Heel gezellig. Tot de nacht uit. En van de morgen hebben we hier de schoolwedstrijd gehouden. De winnaars die ben nog net heel dol bekend. Er kwamen zelfs nog een paar mensen van het land kwamen deel. Wie heel leuk. En er zijn een aantal auto's door de band wasken. Dus het smiet weer aardig wat yield op. Er zit al aardig wat in het kostje. We ben ik heel benieuwd wat je van uw programma vindt. Dus ik zal nog even zeggen wat uw mailadres is. Dan jaren we dat heel graag van je. Uw mailadres is difdd2012@gmail.com. En het Twitteradres dat is #DIFDD-Wudem. En on tafel, speciale gasten, ek oer natuur. We gaan het oer. We hebben het oer de vogelwacht. 2 mensen naast mij, zei ik al. En ik laat ze eerst even kwart voorstellen. Naast mij zit hier. Joeke Adema, voorzitter van de Vogelwacht WSW Wudem Zwichem Wietgaard. Joeke, dankjewel. Aan de andere kant. En ik ben Ulke Postmus en ik zit gewoon in het bestuur ik van de Vogelwacht. Nou, dankjewel. Ja, eerst maar even de Joeke, de voorzitter, om iets over de Vogelwacht te vertellen. Eerst wil ik even weten de naam van de Vogelwacht. De drachtige liep. Hoe zit dat? Hey, dat is iets wat de kop op stutsen had hier de laatste dagen. Maar de Vogelwacht is gewoon WSW. De drachtige liep, wie een ijsziekersclub van de jongeren. Die is in hier 15 is die ophouden te bestaan. Daar kwam die naam dus voor. Hoe lang bestaat de Vogelwacht al? 66 jaar. Het logo hing het in de band daar. Dat kwam zien. En ja, wij hebben een hele mooie ploeg hier in Wudem. Wij nice waren hier op een roewij 600 bunder. En daar zijn 20 ploegen ben ongeveer warber. En bestaan uit 5 tot 6 man. En dat rent voortreffelijk, mag ik zeggen. En die doen de nice waren al hier. Ik snap het. Ja. En de graaidevogels in de toekomst, hoe moet het daar mooi? Want daar ben nog wel wat zwaar genoeg. Ja, dat zal ik zo blijven. En het wordt een hele toer en hou dat spul wat in de benen, om zo maar te zeggen. Want dat is zoveel dat hun tjen arbeidt. Dat, ja, de graai diepte ontwetering, nieuwe scheringen in het land. De predatoren in de romste zin van het wordt luchtmacht. En het wordt oer de groen en onvast, maar we echt net vergeten. Nee. Dus steeds minder graaidevogels. Toch zocht ik steeds meer een oorsoort type graaidevogel. En daar wil ik even van mijn Ulke hoor, als het goed vindt. Want dat is een vogel die ik steeds vaker zocht en horen we de ook. De gozen. Het enorme bult kom ik maar eens aan het werk dat je in de graaide. Maar ja, ik vind het prachtig. Maar Ulke, ben er te volle? Ja, praat me net van de gozen. Er komen stadig gewoon meer. We hadden ze hier eerst gedoogd, nou? Nou, je moet hier in dit land net gedogen, want dan komt het net goed. Ja, maar een mooie, prachtige, vreemde vogel hier in Friesland, dat is toch geweldig? Ja, maar ja, ze breeden hier nou ook al. Er zijn al 30, 40.000 en haasten zijn er wel een miljoen. En ondanks het aaipprikken en het deersjetten, het helpt al hier niet. Aaipprikken, wat mag ik me daarbij voorstellen? Nou, ik kan Joeke misschien beter even zeggen. Joeke, dat aaipprikken, wat mag ik me daarbij voorstellen? Nou, we hadden verleden week op de televisie zien kent, op televisie Friesland. Bij het Fiskegeer hier in de Warber West maar ei prikken. En ja, als je op het verkeerde kant in de ei stekken, daar zit een luchtbel. Dan prik je het ei dus net goed aan en dan groeien de pieken mooi terug. Ja. Dus dan maar oudsjetten, maar dat helpt ik net. Nee, het helpt niet. Het komt aan, je komt er wel miljoenen van die dingen.
Verschrikkelijk. Ze schieten en ze fretten alle gas op. De boeren zijn er net blij mee. Een goos fret lieke volle als 20 kaai. Of krijgen we ze om dan nou, bedoel ik. Een heel soort. Hè. En ze worden steeds betoefder, Henk Molina. Ze worden steeds slimmer. Ja, ze breiden al rondom, overal. Ja, zelfs hak ook gewoon in een koor, jongen. In een ene koer. Ja. Zo slim is het al. Ja, maar het is nog volle maaier. Kom maar even maaien. Kent nog rader. Wat zie je? We geven hem hinnen, man. Wat zie je mij Shell eten? Ze gaan de Benjamin. Wat gebeurt er? Waar je dat? Ulke, wat zist? Ja! Tussen Kunst en Kliko. Goeie mensen weer van het sprookjesachtig weer doen. Weer mooi waar. Wat was het nog meer? Mooie dagelijkse rubriek tussen Kunst en Kliko. Of, zaten wij in Friesland zitten, tussen Kunst en Kliko. Je kunt mooie zaakjes bij me komen en dan beschouw ik als expert wat het is. Is het iets van Kunst? Of is het iets van Kliko? Ja, daar ben ze weer. Wat hebben we nou? Mooi. Mooi. Daar is de scherpke. Daar is het ding. Daar graaft het gat. Daar troost de marine. Op sodemieteren. Mooi. Even serieuze zaken. Dit is net grappig bedoeld. Ben Juffrouw. ik aan de beurt? Jo, ben aan de beurt. Sure, ik stond van de mond een visje. Zo. Dus zeg ik dit. Maar dit is wel een vangst. Ik weet net waar het is. Het Het is een, vleert mij al hier rond. Nou, dat sabot. Kijk het net, hè? Ja. Want dit is een Chinese karper. Een jongende karper. Ik zal het even snel letten. Misschien kun je mijn microfoon even beter horen. Dank je wel. Jawel, ja. Speciaal soort, net zo hetero. Ik word er helemaal stressed van. Maar als kom ik uit bed. Dan, Be happy. Dit is een prachtig ding. Zal ik jou vertellen, het is een bijzondere vangst. Ik zou er echt Echt van weer? genieten. Ja, het is geen kunst, maar het is absoluut geen kliko. oh, Ik zou zeggen, pas er goed op. Ik zet hem hier even del. Wat het leuke is, heel wat mensen wat zit weer nog zo'n ding. Hè, kun je het goed zien? eerlijk Ja. weer? Hou eens even op. Sorry. Eerlijk weer? Ja, eerlijk weer. En ik liet nou even zien hoe de meeste tussen zo'n ding zelf mooi zien kennen. En het wonderbaarlijke is, het is tussen kunst en kliko. Maar Joet komt de kunst uit de kliko. Je hebt nodig van zo'n prachtig kunstwerk. Allereerst natuurlijk een vis. Die pak ik er even mooi. Zet hem maar even del. Dan kun je me misschien even assisteren. Zo. Die plankje wel fut. Dat wordt niks mooi. Lees hem maar del. Jou niks. Alsjeblieft. We beginnen mooi. U zegt het hier al. Een vis. Toevallig heb ik een vis in de kliko. Mooie vis. Zeg hallo vis. Hallo. Hallo, vis. Dan heb je nodig als basis een plank. En het ding wat heeg. Ja, een plank natuurlijk. Dan een potleed. De juist die vis een namen. Keert. Zo. Dan is het even plaats bepalen. Waar komt de vis op de plank? Nou, zo ongeveer is het mooi, denk ik. En wel die kant op of die kant op. Dit is een makreel. Die zwemt altijd nooit best. Dan heb je nodig een paar spiekertjes, broodje cheese. Wacht even. Spiekers. 2 prachtige exemplaren. En natuurlijk de onvermijdelijke hammer. Wat is nood aan? Plaats vis op plank. Plaats spijker op vis. Sla met ferme hand de spijker door de vis. Ik word er Hartstikke raar mooi. van. Deze die met me even toch tegen, er zit ook Gotsi. We zijn er al haast. Zit er al echt uit. Ook. Maar natuurlijk, een jongende vis zonder batterijen is niks. Dus die batterijen moeten er even niet. Past net helemaal meteen wat uit. Nou. Grazie, moeder.
Nou, serieus het verschil? Ik net. Precies het meest... Showt ik? En dan geven we nou weer om door Ilke. Natuur in Wuddem. Natuur in en rondom Wuddem. Het zit alle even werken, je hoort in een mooi verhaal weer. In de Dai-film. Maar Jinke en Bertus. Dat zou het genoeg. Onze. We zijn hier bij Bertus en Jinke. Bertus en Jinke zijn bekend in Wuddem en 4 omstreken met hun lippen. Jinke verzamelt lippen. Hoe is Jinke erop komen om lippen te gaan verzamelen? Ja, in 81, het is al mooi geleden, toen werd ik nog wat jonger. Hè? In 81 had ik het eerste van Friesland. En toen kreeg ik de zilveren lip. Oh, ik zal hem even pakken. Die zilveren lip, die hij kregen, dat weet toen nog van de Leeuwarden kranten. En de commissaris van de koningin, die had hem uitgeloofd. Ja, hij komt hier nooit bij, want hij moet ik eens even aanstaffen. Maar dan ben ik zo bang dat er van zijn pootjes valt, no? Want dat is een deftig ding. En dan zegt hij ze dat we een jaar later, dan komt hier een man uit Brabant. Hij zei, Jinke, die zilveren lip die toch hast, die word ik van die keepie. Ja, maar ik zei, dat kan het. Ja, hij zei, ik kan niet schelen wat de kastje maakt. Ik verzamel die lippen en dan denk ik, deze wil ik hebben. Nou, ik zei, ik heb hem en ik verkeer hem net. En toen dacht ik, nou kan ik zelf ook wel lippen verzamelen. Ja. Nou, en dat trok heb ik nou het hele huis vol. En wat is dit voor een bijzondere verzameling? Dit zijn de allerbijzonderste aaien die ik vinden in mijn leven. Van mijn broer ben er ook nog een paar bij, dat is al van 1930, dat is zo'n hele aparte ding. En later heb ik ze altijd zelf verzamelen. Dus bovenmeester is verstaan en dan zei ik in de hal deze steen. Ik zei als je in de dochter, wat doet er daarmee? En dan kwam ze van de week en ze zei, Henk, ik heb wat van die. Oh, ik zei, wat ben ik daar wees maar. En ik wil hem wel betalen, maar ik heb hem gekregen. Super Nou, de meester kreeg vroeger op lerarskwallen wel eens al een van mij. Maar ik kon zelf ook wel uitzien, maar als ik dan te laat op skwallen kwam, hier gauw een eiken mee. En het onderjurkje, daar hield ik een boesje op. En in het boesje daar hield ik een ei. En de meester moest net leuk worden natuurlijk. Die ook hem gauw een ei. En ik kreeg nooit straf, want ik weer gauw eens te laat, want dan weet ik het lang weer in. No? Kom maar. Nee, dat viel niet goed. Dat viel niet goed. Nee. Wat mijn vrouw doet, is het heel goed. Ik doe het nog één keer voor. Ja, even de... Ik doe het nog één keer voor. Ja. Gerben, jou de dinges. Dus hem sa. Ja. En dan bukken. Dus er even een strakje in de oor. Ja. En dan nog één ruk zacht. Baby zacht. Ik sta hier weer bij de kas. Ik zal eens even bij de band zijn. Miranda en Bram zit hier te punniken. Je even bij ze zijn. Hey, Bram en Miranda. Mag ik daar wat vragen? Je bent heel druk aan de gang, Bram. Ken het wel eventjes? Heeft wel even tijd voor mij? Hartstikke mooi. Hey, hoe lang bist u nu al aan het punniken? Half uur. Een half uur. Hey, en wist al hoe lang het je punnik streng of touw is? 12 meter. 12 meter, 12 meter meesken, dat is mooi. Ja, ik geef al applaus. Hey Miranda. Ja, hartstikke mooi. Vies het leuk om te doen? Jawel. Mooi. Hast je van tevoren niet ontoefenen best? Nee. Helemaal net oefend. En dan kerst het toch. Ik vind het geweldig. Ik zal eens even zien hoe het bij Ilke is. Ilke die stiert daar helemaal verderop. Ilke? Ja. Hoe ligt het met mij? We kunnen verder. Mooi zo. Volgende item. Cultuur. Cultuur betekent je muziek. Maar we hebben je talenten van de Dynasty bestaan. De jongens, de green container is je leger van de Morning Wurm. We kunnen zelf aan de slag. Je bent de klikkeltrommelaars bij het nummer The Pirates.
denk net dat ik hier wat training heb. Oké, ja. Nee. Ja, oké. Hoe hier stoppen? Samen. Ja, nou eens even, dit weer een mooi leven. Nou jongens, ik zit hier prachtig. Ik kom correct van de sloepenroute al. Ik zit hier prachtig. Hoe? Ja, dit gaat wel prachtig. Dit gaat wel. Ik heb hier naast me de meesten van de Westerrijn. Die hebben hier een allemachtig grootste polstok gebracht. Moest dit nou zo mooi? Nou ja, Claire, hij beet hem een beetje verlengd en de trainen, dat wie er een beetje bij horen hier naar vanzelf. Ja. Zaterdag kon ze net meenemen, dus wie brengen hem even. Uit de wedstrijd, jongens. Dankjewel. Een hele grote succes. Dankjewel. Jim hebben ons jongen waar maar hier helemaal heen lutsen had. En Elke had het natuurlijk ik al zijn. Nou maar Griet, kan je de meesten thuis even vertellen waar je precies bent en waarom was je eerst? Ja, ik ben Grietje en ik denk dat je mij kent van het touwloeken. Dat ik wereldkampioen in Wien. Want ja, die frekte Chinezen hebben de laatste keer eraf gescoord. Dus ja, helaas. Hey Griet, ik zit me wel eens aan te vragen, waarom begin je zo'n sport? En waarom begin je net tennissen of keerts of zo? Ja, dat is een moeilijke vraag, maar ik voetbal in Himpers en in tennis daar wie een touwloekvereniging. En daar gingen ze te kwaad om vrouwen. En toen zeiden ze, misschien is het wel wat voor die. Ja, ik dacht, ja, het is wel eens weer eens wat oors, dus ik denk, ik ga die uitdaging om. Nou, hartstikke mooi. Hey, nou ben ik wel nieuwsgierig, want daar heeft al een hele carrière achter die. En wat heeft nou het allermeeste indruk op die maken in die sportcarrière? Mijn eerste vrouwtitel, mooie team Terens, het wel de meeste indruk maken. Het hele dorp, het waard houden in Slagharen, dus wie net zoveel voort. Het hele dorp er rond uit en mensen die supporteren dus. En wij waren daar wereldkampioen, wat wij nooit verwachten hadden. En het tweede heel mooie kampioenschap in de World Games. Dat zijn de net-Olympische Spelen voor de net-Olympische sporten. Dus dat komt 1 keer in de 4 jaar hiervoor. En dan ben we 3 jaar weer om naar Taiwan geweest. En ik daar, dat was een geweldige ervaring. Oké. Hey, nou, het touwloeken, dat is, hij is nog krijgt boeten hier. Is het altijd boeten of is het ik wel eens binnen? Nou, als je maar verschillende schoenen schenken, hè, is dit de school voor boeten. En dan doen we echt de hakken in de grond. En hebben de gimpy binnen. En daar proberen we gewoon nog meer op techniek. Dus beide is het verschil. Oké, dat is... Hey, en Griet, nou, ik zit me wel eens een beetje aan te vreden. Nou, nergens net om. Ik ken je al een beetje. Maar ik denk, ja, je bent al wat ouder. Nou, hoe lang kan je nog terug in met deze sport? Net zo lang meer, denk ik. Nog een hier en dan is het gebeurd. Nou, dat is toch wel wat, ja, Griet. Dankjewel. Elke, wat zit je daar mooi, jongen? De man zit letterlijk en figuurlijk in het green. We kennen hem van het workenfretter. En die hij er het weer bij. Kwatter de bocht en scherp van tong. Ik zou weg is Melle, maar ze het dus maar vertellen. Oi, ziekje. In Friesland mocht dit voor je weer een lippen aangezacht worden. Spietig is het wel dat een eeuwenoude traditie intussen Safir formaliseren is dat een ijzieker beslist net meer een paard kan nadat er zijn papieren in water had, zijn mobiele telefoon opladen is en zijn horloge leek rent. Door deze verhoren regeljouwing kwamen een soort ijziekers in een dip.
en betjutte het zelfs dat er ik een eind kwam aan het bestaan van onze ijziekersclub, de Drachtige Liep. Ijziekje, de naaizorg en vooral de achtingen voor de natuur. Het jet bij Friesland en zijn cultuur, het land en de mensen. Laat het vooral zo blijven voor de liep, de ijzieker en de traditie, want de natuur is holpen, de ijzieker lokkig en het is noffelijk voor de boer. De Raad van State is echter wel van mening dat, sjoen naar de dalende trend in de liepen staan, de oude jaren, in de toekomst sjoen worden mat of het ijziertje verder behind worden mat. Daarbij valt net alleen nog te denken aan een beperking in aantallen en in periodes, maar zal ik besjoen worden mat of het in of meerdere jaren geen ontheffing jong worden mat voor het zieken en rapen van liepen. Meesken, we moeten de muis in allen maar om denken. Straks komt er ook nog een verbod op het ziekje van peers aan. Ja. Voordat we zitten, dit wie Wietske. En dit wie Ilke. En dit wie Wurmswegem. Dit wie Doggert van die Dwarp. Dit de ene pikkenwaard, daar hebben we mooi aan. We hebben alles er weer terug zetten, Joet. Maar we willen nog hier een keer, en luister emotioneel, want dat zei ik, de kliko is meer leeg. We rammelen nog een keer, maar de kliko-trommelaars uit Wurm, maar het nummer The Pirates.